Opvallendste namen in de opstelling van Cambuur Juster wie die van Robert van Boksel. Na 8 maanden blessure leed, wie hij weer waarom in de basis. Ik ben blij dat de trainers me dat vertrouwen hebben gegeven om op dit moment die 90 minuten vol te maken. Dus heerlijk gevoel. In Cambuur wie je duidelijk uit op revanche na het 4-1 verlies in de Go Ahead Eagles vrienden weekend. En dit is al na 13 minuten de 1-0. De corner van Turk en dan is het uiteindelijk Sandor van der Heijden die de 1-0 voor Cambuur op het boord brengt. Een goede start van de Ljouters, maar de prima corner van Turk, het terugzetten van De Leeuw en het tikje van der Heijden. Alfons Arts zocht dat zijn ploeg doet wat hij graag zocht, namelijk pressies zetten en voetballen als kerels. Hier is Dissels, die zijn zinstander Jansen voorbij gaat. Een maal naar Van der Heijden en na een jaloere speling is dit Mark de Vries bij de 2-0 voor Cambuur. Een volslijn verzinnen vastsprong voor de Ljouters op dat moment. Prima onvalsopzet via Dissels, die een sterke eerste helft spelen. Houdt het oersjoch en dat doet Sandor van der Heijden. En dan is het tikje van de Vries voldoende voor de 2-0. In Cambuur bloot onvallen. Hier met Dissels in balbezit. Leidt hem naar Turk, die sjucht en sjucht dat De Leeuw vertrekt. Prachtig paas. En die komt alleen nog op een keeper al en... Dit hier het doelpunt van de Jong Wurrematten. Maar Melvin De Leeuw stift hem correct jonker de goal. Het bleef dus 2-0. Corner dan op een ei van Ozan Turk van de rechterkant. En daar van Boksel. Dat hier helemaal een meerke wedstrijd zelfs. Scoren in je rond-3-wedstrijd. Het slag het krek net. Dan de tweede helft. Op een ei zet Cambuur om voor een onval. Via Van der Heijden komt de bal bij Dissels. En die zorgt dat er toch Jansen een corner maken wordt. De Leeuw kopt in. De Vries zet er nog een chansje in aan. En bij 50 minuten speling is het 3-0 voor de Ljouters. Niet onder Hoorns je dus deze voor Cambuur. Dat hier een prima doelpunt maakt. Het is echt nog een chansje van Mark de Vries dat er ons zit. En zo zit er na 50 minuten dus een 3-0 vastsprong op het boord. En dan vreeg je je, wat kan alsnog? Nou, dit is een lange bal van invaller keeper van Trier. Komt bij Bieber, Driebinker bij Nedermans. Matig verdediging van der Laan en het is 3-1. Een prima doelpunt trouwens van die invaller Tim Nedermans. Die hem wel heel netjes in zit daar op de randen van de sectiemeter. Een hele droege volley. Dan heb je één moment eigenlijk dat iemand wegdraait bij Martijn van der Laan. En ja, hij schiet hem wat lucky, schiet hem hoog over me heen in de kruising. Ik kom er niet meer bij. In principe nog niet door een hoorn, maar hier wordt Nederlands wegvoeren. En dan is het 3 minuten na de 3-1, 3-2 en dan zit Osama weer in de wedstrijd. Opmerkelijk verval aan de kant van Cambuur. Werd niet door een hoorn lieken, maar werd Nederlands hier voor de tweede keer profiteren met een droegskot. En dan wordt het 3-2. Dan zie je het weer bij ons, dan is het weer achteruit lopen. Geen druk meer naar voren. Helemaal weg, hè? En dan is het helemaal weg. Op het moment dat we de bal hebben zijn we alleen maar bezig met tegenhouden. Ja, en dan wordt er iets anders voor je gevraagd. Ja, dan valt die 3-2 zo uit de lucht. Ondanks dat wij te weinig en niet voetballen, hebben we denk ik verdedigend hebben we niks hebben we weggegeven. Maar ja, je maakt het jezelf onnodig lastig. Toch neemt Cambuur de regie weer in handen naar de 3-2. Hier het stekbaltje van der Heijden op de Vries. Die zocht net dat Dissels in Turk voor de goal staan en zit hem dan naast. Hij weet zelf dat net goed is. Alfons Arts zocht dat zijn ploeg de touwtjes weer wat in handen neemt. En dan komen we in de slotfase van de wedstrijd. Maar de corner van Erik Bakker. Martijn Bartok kan heel aannemen, glied het uit en krijgt dan hier de overtreding mee op de punt van de sectiemeter. We schreeuwen dan ondertussen de 94e minuut van de wedstrijd. En het zal de laatste actie van deze strijd worden. Waarin Ozan Turk, de keeper van Os Vincent van Trier, nog weer te verrassen. Matig keepwerk trouwens van die van Trier. Maar het is wel de 4-12 voor Cambuur. En daarmee pakken zij 3 punten. Deze al die bleed, maar Van Boksel het bleedst. Ik denk dat de rest van het weekend die geraakt niet van mijn gezicht zal zijn. Nee.